We vieren dit weekend ons 75 jubileumfeest. Dat houdt in dat wij de morgen dus al je been hier hadden, door al je speeltjes mee, zodat die voor zien kist. En van de jongen om 4 uur hebben we een barbecue. Nou, barbecue, dan een feestje in de tent, DJ erbij. En morgen hebben we onze slotwedstrijd. Dat maakt het wel extra bijzonder, want we horen op snees. En dan voetballen we het in Triwaan. En Triwaan die stopt ook? Ja, is ook het laatste seizoen van Triwaan. Dus dat leek ons wel gepast om dat dan met elkaar aan te sluiten. Voor morgen hebben we dus de junioren, echt van Broeksterwaan zelf. Dus al je springkussen, spruttenwetter, gewoon gezellig met z'n allen. En nu ben de wat grotere jeugd ben bezig. En dan hebben we nou aan de volwassenen, dus echt de waardenspelers zelf weg. En dat is gewoon een zeskamp idee met 6 4 tot 6 onderdelen. En daar komt een winnaar uit. We hebben een comité oprichten, het 74 jubileumcomité, daar zit ik zelf dan ook bij. En we zijn maandenlang bezig geweest om te zien wat is nou leuk, wat moeten we doen. En zo doen, dan ben we er wat op kwamen eigenlijk. En ja, natuurlijk prutte vrijwilligers, ik het net alleen doen. Maar dus daar ben ik wel trots op dat iedereen goed helpt, absoluut. Nou, er is een heel leuke dag, een soort activiteiten. Wat gaat er nog meer uit gebeuren? Nou, we hebben al oorlijk bezig geweest met het verhaal van waar dropt de drone de bal. Met het 74 jubileum van de Waarden. Ja, hebben toen corona gehad en eindelijk hebben we de dag dat we dat doen kennen. En daar hebben we heel soort nog aan. Het houdt aan je zien dat we in het ondertussen iets van 1800 lasjes verkocht hebben. Het veld is verpakt over 1800 virtuele vakjes. Dan komt daar een drone vliegen. We hebben een special guest. Die mij zeggen van los met dat ding. Dan klapt die bal natuurlijk maar rotgang naar beneden. Die stuit een paar keer en met de bal dan komt te lezen. Dat is het vakje wat een prijs had. We hebben zo'n leuke hoofdprijzen. Onder andere een fiets, een tv-scherm. Ik wat haast net zeggen, maar daar staat er iets mee van Cambuur. Een VIP-arrangement. Een biertap. En ga ze maar terug. En eromheen, als het baltje vallen is, om die vakjes heen, of jouw vakjes, boppen, onder, links en rechts, daar vallen de subprijzen te winnen. Een bonsje van de bakker, iets van Albert Heijn. Neem het allemaal maar op. Dan ga ik hem op te nemen, zou ik zeggen. Nou ja, natuurlijk, mooi feest natuurlijk. Er is wel super mooi hier opzetten en ik ben benieuwd wat er allemaal komt giet en als iedereen even losgiet. Ja. En wat had hij je gebracht? Nou ja, Koen, dat is mijn man nou. Die komt hier uit het dorp en toen zei ze van nou, was dit net wan? Ja, toen zei ik van ja, is goed, leuk. En wat is die taak van de Jannes? Ja, ik mag op de knop drukken. Dus ze hebben al hier, lotjes verkocht en ik mij op de drone gaat natuurlijk de loft in en ik mag hem ergens droppen. Dus ik ben benieuwd.